Ja, kom maar door. Ja, dat zie je wel. Ja, kom maar door. Eindelijk zie ik wel dan. Ja, we gaan Sorry, zijn we alweer te laat. Hey. Oh ja, Wat is dat? wat hè? Muziek, vleugeltjes. Ach joh, we zitten aan het zeggen. Oh, wat schoon man, is het? Ja, dat is het salon. Ja, sorry, ik word weer te laat. Koffie. Koffie. Is dat iets te laat? Ja, koffie eten. Wat eten? Ja. 6 keer vanochtend tot Ja, joh, ja. Bed, ja. Oeps, oeps, oeps. Ja, jongens. Oh. Schoon weer. Nou, ja, hartstikke wel. Het is vast weer. Wat is er weer van Dan mij? zie je gaat doen. Wat doen we weer land? Ik heb stuk 18 mail gekregen van Fabrizio. Ja, leuk. Ja, Ja, vond ik echt leuk. Ja. Oh, En ik heb het ja. opgeschreven. Zet die stoel niet eens op. Actief met een Ja, dat is plek. leuk. Kan ik doen Ja, met haast met de kop bij, met de tafel. Zet gaans in. Ook in te lezen. Niks. Helemaal niks. Nee, maar Fabrizio, en dat is Anne. En Wat? wat staat? Want sinds wanneer kriebel jij bij de koffie, hé? Ja, lekker. Zo weet ik zo. Nee, wel. Lekker chocola. Oh, waar gaan we beter dan smelt. Je ziet wel een beetje chocolaatje. Om al te thuis. Dat is wel. Een chocolaatje van wel. Ja, die lange Die wat doen met broodjes toast. Ja, samen. Of ja, ja, die lekker, wat hè. zijn. Maar dat doen we dus wat. hè. Ja. Ze doen- We zitten die noemen, maar op thuis. hè. Ja, maar wat doen we Maar niet? toch maar patroon. Die kunsten dan al. Ja, die rotzooi dat die wat gaat bij gewacht. Moest ze soms gaat gaan, dus of we dat zo Nee, maar dus dan wil ik voor de kriebels. Het gaat lekker. Oh, lekker. Heerlijk. Ik wil even met draaien. Met ja, ze moeten eigenlijk ja, een bonbon maken en een maak suikerstek bonbon met draai. Ja, met een schroepje. Ja, Ja, schoon. Ja, echt dat is streng. Ja, dan. Maar ja, dan vallen die alleen maar de shoe. Nee, maar dat heb je hebt extra gekookt. Zie je gekookt? Ja, dat is al Zieke Ja, dat zie ik ook, ja. lekker. Oh, lekker. Oh, dit is lekker. Heerlijk. Heel lekker. Maar we hebben afgekookt. Ja. Ik weet niet wat dat is. Nee, maar we moeten weer een stom van de CD-presentatie. ja, dat is leuk zien. Ja, gebruik die mee. Ja, daarna. Nou, maar waarom zo'n tusje met? Oké. Is er met een toast? Ja, zijn terug. Goeie maar één, nou. Allee. Kom, hier op bord. En nog één en daan. Ja. Nee, ja, maar gesmeld. Ja, Maar gesmeld. we moeten een spoei met Ik iemand. moet snoeien. Allee, nee, dat ben Verdomme nog. Dus die jong vrouw krijgt helemaal geen bonbons. Ja, de manager. Oh, die ik wil wil ze ze weer. Oh, ik wil helemaal niet lachen. Het is een blij aan het doen. Volgens mij zit er verkeerd te draaien. Oh, Je ziet het helemaal gewoon. Ja. dat Sorry. Oh, lekker. Ja? Oh ja. Oh, kijk je de maat niet jong. Neem maar voor goed te leuk. Wat graag. Ja? Ja. Stop. Het is de das toch? Ja. Dus ook op sterven snel doet hè. Nee, wat is het eigenlijk? Maar haar pakt zich wel weer. Ja, jawel. Hoe zien ze dat allemaal? Je laat je dingen. Misschien was het een water. Nee, Ja. je laat je dingen niet te. Ja. Oh, daar. Ja, met haar achterdoor, dan een bananenboom. Bloemenboom. Zie je de bloemenboom? Ik heb zeker de bloemen van de beker gegeven. Ja. Of al wil. Dat is je raars. Ja, bloemenbons. Nee. Oh. Hé, we zien de bonbons. Ja, bereiken ze die bonbons nou? Ja, we hebben hem zelfs die misschien. Heb ze Nee, die die is niet weg. Ze zijn ze in de tuin gelegen. Ja, ze eten stiekem niet, hè? Laat de stiekem Ja. niet. Nee, zie hoe. Die menen dat ze alles van niks vliegen. Hey, de bonbons! Laat het zien, dat is het. Ja, maar